Vanaf 2020 gaat Eurostar eindelijk vanuit Amsterdam en Rotterdam naar Londen rijden. Een precieze startdatum wil het bedrijf nog niet noemen. Wel zegt de operationeel directeur van Eurostar dat het bedrijf zich op de start voorbereidt. Preparing ourselves to go next year and we are in the last phase of the launching, so we are very excited for that to start. De staatssecretaris van Justitie gaf eerder aan de eerste trein in januari van 2020 te verwachten. Volgens de Eurostar-directeur is dat nog steeds mogelijk. Yes, it's still possible. And, it will be the beginning of the ramp-up period. But it won't be the full services totally. Just the ramping period, but can be possible. Yeah. Als het lukt om in januari te starten, zal dat met een beperkte dienstregeling zijn. Het streven is om per 31 maart 2020 de volledige dienstregeling Amsterdam-Londen te introduceren.